van mij hebben. Wat zien we eigenlijk? Zie je, wie komt we terecht? Kijk, iemand mij dat vertellen. En wat is Job eigenlijk? Job. Job. Wie kan ik vertellen wat ik gisteren heb gedaan? Ben ik te wiet gegangen, kon jij mij nog verstaan? Ik weet niet alles meer, ik haal er te veel op. Veel meer en nog shotjes, ik stond heel op mijn kop. Wie kan ik vertellen wat ik gisteren heb gedaan? Geen geld meer in mijn tassen, mijn kleier naar de maan. Het veertje aspirintje, mijn kop doet nog steeds pijn. Breng mij snel wat te kloeken, het beste medicijn. We zijn nog terug van gisteren, daar was niks aan te doen. Dus eerst wat uit de vetbak, we leggen een boom. Dan schieten we de kroeg in, het feestje aan de gang. We gaan nog lang niet stoppen, hebben pilsjes in de hang. Wie kan ik vertellen wat ik gisteren heb gedaan? Ben ik te wiet gegangen, kon jij mij nog verstaan? Ik weet niet alles meer, ik haal er te veel op. Veel meer en nog shotjes, ik stond heel op mijn kop. Wie kan ik vertellen wat ik gisteren heb gedaan? Geen geld meer in mijn tassen, mijn kleier naar de maan. Het veertje aspirintje, mijn kop doet nog steeds pijn. Breng mij snel wat te kloeken, het beste medicijn. Dus mijn hoofd vindt weer de hoog op, de dorst is alweer terug. Gewoon door tot aan het geertje, al val ik van mijn kruk. Ik ga het nog eens proberen, er is geen hooi aan. Maar gezien we alweer wiet, de kastelein riet aan de kraan. Wie kan ik vertellen wat ik gisteren heb gedaan? Ben ik te wiet gegangen, kon jij mij nog verstaan? Ik weet niet alles meer, ik haal er te veel op. Veel meer en nog shotjes, ik stond heel op mijn kop. Wie kan ik vertellen wat ik gisteren heb gedaan? Geen geld meer in mijn tassen, mijn kleier naar de maan. Het veertje aspirintje, mijn kop doet nog steeds pijn. Breng mij snel wat te kloeken, het beste medicijn. Wie kan ik vertellen? Richard, Ja? Richard, Ja. Solo. opverrend. Laat je eens op, man. Wie kan ik vertellen wat ik gisteren heb gedaan? Geen geld meer in mijn tassen, mijn kleier naar de maan. Het veertje aspirintje, mijn kop doet nog steeds pijn. Breng mij snel wat te kloeken, het beste medicijn. Deze clip wordt zich aangeboden door de receptenbundel van 3 keer niks.